Vonk, manager voetbalzaken. Twee nieuwe spelers. Laten we beginnen met Mitchell Tevreden. Waarom? Nou, wij vonden dat wij voorin wat versterking nodig hadden. Vandaar de komst van Mitchell. Ja, ik wil een beetje zeggen van, nou is misschien maar even Sjen, spits, hebben we hem al in hoes, even twijfelen. Waarom toch uiteindelijk de keuze maken om te zeggen van we gaan toch van een nieuwe spits erbij? Nou, we hebben lange tijd inderdaad jongens, dat is niet één, Henk Veerman, we hebben ook nog Pelle van Amersfoort, Pascal Huze, die is geblesseerd geraakt. De kans gegeven om te laten zien. Nou, we gaan nu de competitie in straks en wij vinden het met z'n allen wenselijk dat er versterking bij komt. Ja. En hoe komen jullie dan met Mitchell Tevreden? Ja, we zochten iemand die vooral doelpunten kan maken. Hè. Nou ja, dan zijn er een paar kandidaten. Hij heeft bewezen, ondanks iets wat geringer speelt bij Feyenoord, heeft hij toch bewezen dat hij een redelijke record heeft wat betreft scoren. En nou ja, dat willen we graag, dat zoeken we. Nou, vandaar de keuze voor Mitchell. Ja, wat voor type spits is het eigenlijk? Ja, dat vind ik altijd zo moeilijk om te schrijven, want we hebben altijd de kwalificering hier bij Heerenveen. Het is of een Sibon type of het is een Finn Bogerson type. Nou, Mitchell is een afmaker en laten we het daar maar op houden. Ja. En hopen dat hij dat ook waarmaakt. Hij is wel heel om doelpunten Martin. Ja, het is sowieso wel aardig in het voetbal. Maar... Ja, nou goed, daar word je als spits uiteindelijk op afgerekend. En het zou mooi zijn als je dat voor elkaar krijgt. Daarnaast zoek je ook een spits die wellicht het elftal beter laat voetballen. Er zijn zoveel kwalificaties om een spits te beoordelen. Maar uiteindelijk gaat het erom dat we hopen dat hij veel goaltjes maakt. Ja. Dan Luka Zahovic, wat is dat voor voetballer? Luka is een allround aanvaller die wij ook al lange tijd volgen. Die komt uit ons, dat noemen we altijd netjes, uit ons Balkan-netwerk. Die volgen al een tijdje, we kennen hem, we kennen uiteraard zijn vader. En allround aanvaller die op meerdere posities voorin uit de voeten kan. Ja. Zelfs als aanvallende middenvelder. Ja, net al in een spits dus hè? Als een? Net al in een spits. Nee, niet alleen. Hij kan 9, maar hij heeft bij het nationale team van Slovenië speelt hij vanaf de flanken. Bij zijn club speelt hij in een 4-4-2 systeem als een diepe middenvelder of tweede spits, maar net hoe je het wil noemen. Dus daarin ook iemand waarvan we hopen dat hij straks hier heel goed gaat doen. Ja, hij krijgt zo goed als in Heid. Nou, ik heb tegen zijn Heid gespeeld en ik kan je vertellen, die was goed. Ja, tegen Valencia. En even denken, Benfica ook nog? Of? Nee, daar heb je niet mee gespeeld, hè? Nee. Benfica, alleen Valencia in de Champions League. Alleen Valencia, toen wij ze nog even knap op een 1-1 hielden daar in Mestalla-stadion. Ja, met Tiemann. Ja, zonder Arjan Ebbingen, maar met een excellerende Ronnie Venema. Ja, doelpunt. Ja, klopt. Ja, maar die kon aardig ballen, hè, die Zlatko Sahovic. Ja, Venema was niet zo goed, maar die scoorde wel. Maar Sahovic heeft destijds wel indruk gemaakt, ja. Dan nog even door die selectie. Tevreden, Sahovic er nou bij. Is het nou in principe Roen, mocht er verder niks meer voorkeren, ben je hem dan klaar? Wat ons betreft, op dit moment zijn we klaar. Dat zeg ik nu op 7 augustus. Dat kan over een week heel anders zijn, dat weet jij ook. Dus dan we wachten maar af wat er gaat komen de komende 3 weken nog en dan zien we het wel. Ja, heb je dan wat geruchtjes over Pelle van Aanholt, AZ? Klopt daar wat van? Ik heb er niks van gehoord. Nee, die ijzeren blik ik daarna. Ja. Ja, maar ik zeg alles zoals het is. Ja. Dankjewel. Graag gedaan.